question from St. Martin. Okay, go MP ahead. Rolando Bryson, you have the word. Thank you. I have the same question again. You know, it's very interesting to hear from Aruba the impact of the 12.5% cut. We know what it has done to St. Martin. I would be curious to hear, how have you, especially as representatives of the people, how do you deal, what is the situation surrounding these cuts in the public sector, and how do you deal with that negative sentiment from the public regarding those imposed cuts? Oké, de regering is ermee bezig met Nederland en de regering van Aruba ook. Zijn de regeringen eigenlijk bezig met die 12,5% die in de publieke sector eigenlijk ingekort moet worden. Dus ze zijn ermee bezig met Nederland ook. Misschien wordt dat toch anders, want men weet wat die 12,5% niet alleen maar in de privésector, maar ook in de ambtenarensector, dat heeft geleid tot, hoe noem je dat, zeer, hoe noem je dat? Dat heeft geleid tot zeer feelings, bad feelings van de mensen die eigenlijk hadden moeten inkorten om alleen maar de COHO en de andere hervormingen die waren, om te, laten we zeggen, om te participeren dat ze toch op een of andere manier bijdragen aan de totaliteit van die problemen die we hadden met de COHO. Dus het was alleen maar niet cutting in de wages, but solidarity. Dus solidariteit was de voornaamste reden dat ingekort werd in de ambtenaren. En ook wij als politici hadden wij ook moeten inkorten, 25%. Dus dat is een van de belangrijkste redenen waarom die inkorting van die 12,5%, die laten we hopen dat het toch niet 12,5 wordt, maar dat we daar ook een oplossing kunnen vinden dat die inkorting toch matig blijft voor de ambtenaren en de publieke sector. Thank you, Mr. Today. I see that a member of parliament of Curaçao, Osepa and McWilliam would like to have the floor. I'll have ladies first. I'll give you the floor. Thank you, voorzitter. Ik wil toch even ook toevoegen dat dit niet heel vervelend was. Het is nog steeds heel pijnlijk. Heel pijnlijk voor de ambtenaren. Ambtenaren die zeker afgelopen 2 jaar echt met hart en ziel hebben gewerkt aan alle wetten, alle reformen, maar ook hervormingen, maar ook aan het hele COVID-gebeuren waar ambtenaren opeens zich bezig moesten houden, wat nooit eerder hadden voorgeschreven als een taak als ambtenaar moesten doen en dus om te zorgen dat de bevolking bijvoorbeeld de NOW-regeling kon krijgen. Ook in de SOW ook ambtenaren die ervoor zorgen, die de bevolking die steun, financiële steun gaf door middel van bonnetjes voor eten en noem maar op. Het was voor hun ook hele moeilijke tijden. En nog ergste, docenten die ook opeens online moesten les gaan geven. Het hele onderwijs was op een gegeven moment op zijn kop. Ze moesten er de extra mile gaan. Sommigen zonder een laptop. Ze moesten deze aanschaffen, omdat ze dit niet hadden, maar moesten zorgen om les te kunnen verschaffen aan de kinderen op heel Curaçao die thuis zaten. En deze ambtenaren die worden nu nog steeds gewoon gestraft. Het wordt gewoon gestraft. En in het begin kon iedereen meeleven dat het op een gegeven moment solidariteit was met de private sector. Maar laten we ook eerlijk zijn, die private sector, iedereen die heeft een volle salaris nu. En nog steeds worden deze ambtenaren en docenten die vandaag moeten kijken om zich heen naar Aruba, naar Bonaire en de BES-eilanden en Nederland, waar de docenten daar wel compensatie krijgen voor hun werk gedurende COVID, voor hun inzet en zelf een salarisverhoging moeten krijgen. Dus ik
denk wel dat in Nederland moet snappen dat dit niet vervelend is, maar heel pijnlijk nog steeds is. En zeker voor die ambtenaren die echt de extra maal zijn gegaan gedurende twee jaren van COVID en nog steeds dit moeten voelen. En dit is gewoon niet acceptabel. En hopelijk zullen de regeringen van de eilanden heel snel eruit komen, samen met Nederland, om dit echt van tafel weg te halen. Dank je wel, voorzitter. Thank you, MP Ja, McWilliam. dit leidt ook tot brain drain. Hè? Want wat doen nu de ambtenaren of wat ze zei ook, de leraren of die in zorg? Die gaan weg. Op Bonaire zijn er open vacatures daar in Nederland. Dus het leidt tot een brain drain. De beste krachten van Curaçao gaan weg. Dus we moeten toch uitkijken wat we doen. Dus met maatregelen die genomen kunnen worden, dat een land op een gegeven moment leeg blijft. En dat de anderen vluchten omdat ze een beter inkomen krijgen, ergens anders, in het koninkrijk zelf. En dit leidt tot een brain drain van de beste krachten die je hebt. Dan moeten we even zorgen dat dat niet gebeurt in het koninkrijk. Want dan wordt een land helemaal leeggeroofd en de anderen kunnen blijven werken en door blijven draaien. Want je krijgt toch, als je beter geld, betere betaling zet op tafel, dan lopen ze toch weg. Thank you, MP. Today I'll give Ms. MP Osepa a few seconds because we need to round off for the next presentation. Thank you, Mr. Chair Lady. Thank you for the opportunity. Eigenlijk het punt is wat ik wil benadrukken is maatregelen nemen, en daarom wil ik reageren op de vraag van MP Bryson. Maatregelen nemen vanuit een afstand, zonder dicht bij de mensen te staan en zonder te weten wat er daadwerkelijk speelt. En dat heb ik gezien bij deze maatregelen. Gewoon vanuit een afstand bepalen, zonder de noodzakelijke gevoel, vanuit het afstand bepalen, er moet een korting worden doorgevoerd. Op een gegeven moment zijn de mensen wel solidair, want we zitten midden in een pandemie. Mensen zijn bereid om nog een extra maal te gaan, maar inmiddels is die bereidheid er niet meer. Dus dat betekent ook dat je heel snel naar de normale gang van zaken moet gaan. En ik denk ook dat wij onze regeringen moeten oproepen om die stap te maken. Want wij kunnen niet volhouden om in deze situatie te blijven, waar onze ambtenaren keihard werken, maar de benodigde salaris niet daarvoor krijgen. Terwijl dat in het Koninkrijk totaal anders is, terwijl er mensen nu vanuit Curaçao massaal naar Bonaire toe gaan, en dat is een situatie die niet houdbaar is.